Als organisatie kijken we terug op een fantastische periode met deze super geëngageerde man. Maar wat vond hij er zelf van? We halen er onder een warm applaus en een luid applaus graag hier bij. Wist u wel, 2018 van Hesters! Bart, ja, goed. Dag mevrouw. Het zijn je laatste momenten. Ja, klopt. Wat gaat er nu doorheen? 1001 emoties, ja. Het is een heel gevuld, druk, maar een o zo plezant jaar geweest. Ik ben al iets ouder, ik heb dat ook in mijn campagne gezegd. Maar je bent nooit te oud om te leren. Ik ben mezelf 10.000 keer opnieuw tegengekomen. En daar haak Mr. Gebelt me altijd dankbaar voor. Maar ja, het klinkt een beetje cliché, maar als ik moet, als ik een paar momenten moet uitkiezen, dan is dat natuurlijk het contact met de mensen. Je komt in aanraking met zoveel mensen. Mensen die jij kent, mensen die je niet kent. Voor mij was Mr. G Belgium worden ook een beetje spannend. In de zin van, ik had nog nooit op een vliegtuig gezeten. En in de zin, dankzij jullie heb ik dat voor het eerst gedaan. En daar ga ik mijn hele leven bijdragen natuurlijk. De tijd in Mallorca was echt super leuk, dus dank u wel. Ja, ik ga met meer dames en heren dat het een fameuze verdeling was met Bart op een vliegtuig in Nu, Bart, we hebben heel veel mooie momenten gehad, heel veel activiteiten gedaan, heel veel campagne gevoerd, eigenlijk te veel om ons te herinneren. We gaan je herinneringen even bovenhalen, we hebben het allemaal samen doen tot in een mooie video. Kom maar even mee, kijk maar even mee. Oh, dat.
gedaan, heel goed samen gewerkt. En ik denk, Bart, dat het tijd is om u de laatste woorden te doen als Mr. G. Belgium 2018. Ja, dat klopt. Waar moet ik hier in godsnaam aan beginnen? Zoals dat Nick op social media ook had geschreven. Mr. G. Belgium was niet enkel 12 maanden voor mij, maar ik ben er eigenlijk 18 maanden intensief mee bezig geweest. Pardon, excuseer. Waaronder de 12 laatste maanden als mister. En wie moet ik beginnen bedanken? Ik wil natuurlijk in eerste instantie een gigantisch applaus, want zonder deze twee mannen was ik nooit Mr. G. Belgium geworden. Het is namelijk Bram en Raf. Ja, Mr. G. Belgium, dat word je niet zomaar. Het is echt van de ene moment op de andere dat je leven in een seconde verandert. En ja, die twee mannen hebben dat heel goed gedaan. Die hebben mij zo goed begeleid. Ik moest eigenlijk bij wijze van spreken gewoon outfitje aandoen, stralen en alles werd voor mij gedaan. En daar kan ik nooit genoeg dankbaarheid voor tonen. Ik had ook nooit een fantastisch jaar gehad zonder een fantastische top 3. Nick, Josip, een gigantisch applaus, want ik heb echt fantastische twee leerlingen gehad. En ja, natuurlijk wil ik ook iedereen bedanken die mij echt gesteund heeft afgelopen jaar. Maar natuurlijk wil ik ook een paar mensen in het bijzonder bedanken. Ons mama die in de zaal zit voor mijn hemdjes op de mooie strijd. Mijn vrienden die mij gesteund hebben, Connie, Kim, Vanessa, iedereen die dat vergeet, iedereen hartelijk bedankt daarvoor. Natuurlijk, zoals vanavond ook al is aangekondigd, is Mr. G. Belgium op het einde van mijn jaar. Had dat natuurlijk een negatieve kwinkslag. Ik had heel graag naar Mr. G. World gegaan. Maar nogmaals wil ik een daverend applaus voor mijn eerste eerheer Nick, die dat fantastisch heeft gedaan. En dan wil ik ook nog onze kleine, die weet wel, die ondertussen van Parijs onderweg is, naar hier bedanken. Die heeft mij echt heel goed opgevangen de tijd dat de crew van Mr. G. Belgium in Zuid-Afrika zat. En daar kan ik niet genoeg dankbaarheid voor tonen, dus ik zie u straks. Dus ook een applausje. En dan wil ik natuurlijk één iemand in het bijzonder bedanken. Ik ben samen met haar aan het avontuur begonnen. Zij is mee in de MGB-crew gestapt om mij het hele jaar te kunnen volgen, omdat ze mij eigenlijk niet zo goed kan missen en dat ben ik keilief. Zij is een fantastische vriendin, heeft heel veel voor mij gedaan. Ze zit achteraan in de zaal. Janatje, love you, take it easy. Nu begin de campagne heeft eigenlijk allemaal gedraaid rond het hart voor de zorg. Ik kan de campagne Een Hart voor Caring ook meenemen, internationaal, excuseer. Jammer genoeg heeft dat hart mij ook een paar negatieve lessen geleerd. Maar als ik mag afsluiten, Mr. G. Belgium gaat voornamelijk een positieve indruk in mijn hart nalaten. Dus dank u wel, Bram, dank u daar. En dank u iedereen die mij gestuurd heeft afgelopen jaar. Dank u wel.